Ja, ik voelde dat de mensen zenuwachtig werden. En toen zeg ik achterom en ik zie deze hinders op mijn oog komen regelrecht. Toen zie ik nog een keertje en toen gebeurde het. Ja, een paar seconden tijd lijnen we daar. Ja, schrikken natuurlijk. Vrouw Idema wennet in Zwitserland en die in Friesland vanwege een familiebezitte. Een feestdag in Nijwanne eindigt likwijls in ziekenhuis de Tjongerskans in Jereveen. Al werden de verwoedings van de vrouw eerst aardien als onstellerij. Ik zag het dadelijk door mijn knibbels. Ik werd helemaal misselijk. En ik zei, ik kan het rennen. Het lukt mij net, ik kan het meer. Want ik weet het precies, ik heb genoeg om mijn knibbelshand al daarvoor. En toen zei zelfs een van de ambulancemeisken, zie mijn zus, heb je net een paracetamol, vader? Dan kan ze straks in de auto en naar huis staan. De verpleger had intussen zijn excuus aanbieden en ik zie werkjouwer Kielstra zei de zaak te betreuren. Morgen wordt Idema opereerd. Beide knibbels zijn kapot. Een vrouw heeft mij vanmorgen verteld dat het wordt wel kristijd. Rond de kriesdagen wel? Ja, dat ik weer in ken. Ja. De organisatie van de Flyelfeesten zet de gang van zaken in kwarten te evalueren. De eigenaar van de hinders die het op een ring gingen spreekt van een zwarte dij. Een losrekke haatstel is de oorzaak van het ongeluk. Juist in oude madam gaat het ook weer mis met hinder en wijn. Een combinatie gaat daar op de kletter nadat een agressieve automobilist haar een inhelpt. Toch is soms dreigvatten komen, zeggen de hinste mensen. Wel had de koetsier die het sneuren onrieden waard een tip van de organisatie voor de optocht van Takamir. Als kalf verdronken is, dem in de put. En dat is natuurlijk, het zal wel een goede zaak zijn als er één heel kundig iemand, laat die, voor mij kost die €100, laten we dan geld maar houden. Dat die alles bij langs ging op het voorterrein en te kijken of het eigenlijk wel vertrouwd is, laat het zo zeggen. Maar voorkomen keert nooit. De hinders die bij de onrieding belutsen wienen, maakt je het naar omstandigheden goed. En vrouw Idema, die houdt moed. Ik heb het hinder, ik wil me hinder krijgen. Ja, en dan heb ik net geweest. Nee. Dus ik moet tevreden wezen.